beste lui, zit je maar allemaal door? Ja, het gaat op de vastelavond dan. Heb je rug pakje al klaar? Of kijk eens in de kist. Ga moet ik gewoon verkleien. En ga, het hoeft niet chic te zijn als je maar lol hebt. En als het maar een lommel is. Maar kijk eens in die kist. Lommelen, lommelen, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Lommelen, lommelen, kom mij dan met en best niet zo verlegen. Heet de pungel aan de woord, dan is het blieden maar de vrouw. Vult het met, of vult het tegen. Wat houden vierduk snerven met her aan het bogen. Want nooit slot hij geen blieken waar het verder van vond. En wens het juiste min wordt, dan gong ze door genoems. En snapt dus wat ze kriegen, kost jou zelfs de chicste blouse. Het stukje van de opa, de lakens van het bed. De bungel van de pap en van de oma een corset. Loemele, loemele, haal de loemele, kom kiegens in de kist. Loemele, loemele, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom mij dan met en best niet zo verlegen. Ik de bungel aan de woord, dan is ze blieden naar de vrouw. Vult het met, of vult het tegen. Loemele, loemele, haal de loemele, kom kiegens in de kist. Loemele, loemele, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom mij dan met en best niet zo verlegen. Ik de bungel aan de woord, dan is het blieden naar de vrouw. Vult het met, of vult het tegen. Nee, hier valt niks tegen. We horen vroeger al blij dat we een lommel houden voor aan te doen. Zo arm worden we vroeger. We houden niks. Ja, ken je, die houden we zat. Die kosten voor niks krijgen. Maar voor de rest, niks. Arm, arm, arm. De jongste Kenbios, die sleept zelfs in de doos van de videorecorder. Zo arm. Denk daar maar eens over na. Nee, laat dat denken maar over aan een filosoof. Filosoof ben ik geworden met dank aan mijn moeder. 40 jaar lang zat de mam, waar jeest de hen? Nu zegt mijn vrouw elke morgen, waar kunnen ze vandaan? Vrije koch, die verwoed. En nu koch ik er daar. En ik ken nog graag met het Frieda, dat is mijn vrouw, ik ken nog graag met het Frieda over moelen. Ik kan dat ruig onderdelen maken wat voor zo elke dag te bespreken hand. Iedere dag tussen 6 en half 7. Dan moest ik mich melden bij het Frieda. En dat doe ik hier. Dat bekalen voor wat bekald moest werden. En ik schaam mich niet ervoor. Ik geneer mich dan niet voor. Wat gezegd moest werden, dat moest gezegd werden. En ik meen, wenn ik gelieg hand. Dat doe ik wat het zegt, hoor. En daar is het waarom, Jot. Het Frieda, dat is ja niet noordrechtelijk. Het Frieda, dat zit nooit lang nog met. Dat zei maar, Frieda, jong, zei het. Wenn ze 2 varkens has, dan jeet de E af. En een andere die maar E had, en zodat der er ook 2 had. Ja, het Frieda zit er allemaal 4 min 5 plus E is 0. Jawel, jong, zit het 4 min 5 plus E is 0. Wenn 4 man in een bus zitten en het stiegen door 5 oes, dan moest ene waar me binnen, anders is de bus niet leeg. Dan
kan ik niks meer tegen brengen, dat pak ik wie het kunt. Ik zit daar niet met vrouwen, die moelen nu eenmaal meer, eerder en langer met mansli, hoor. Die aan het grotere longen, hoor. Dat zit bij duin in de jene. Wie zat er oude vondelaar warm? Wie in een buterreed schreven over zijn vrouw het Frida. 3 stond onder wasser wordt het Frida in de pool. Wie en vroeg of ik niet de badmeester wil. Ik zei, los hier, dem hoeft ze niet zo roven. Dat had onder wasser een bekende getroffen. Let zo zich gemütlich smorgens vroeg aan de ontbijt dus, hoor. Dat zie je dan erbij met de dure advertenties. Tesje, moeke, foek, hoor. Botrempje, zet het Frida op eenmaal jong broes toen niet naar kantoor. Ik zal een blurje paraplu staat dat ik al door hoor. Ja, hij wil eeuwig in Limburg blijven, de filosoof. Maar hij woont boven de grote rivieren. Ben bij hem op bezoek geweest. Een geleerde man. Die heeft de ganse kamer vol beuk liggen. Ik zeg, ik heb tegen een boekenkast. Nee, hij zit er alleen beuk. En een boekenkast heeft mij nog niet meer zoet geleerd. Echte Hollander geworden. Hij zoekt nu ook niet meer naar zijn kloonsnaas, maar naar de feestneus. Mien, waar is mijn feestneus? Mien, waar is mijn neus? En waar is mijn feestneus gebleven? Daar de neus genomen, dat voelde ik me vaak. Sinds jij me hebt verlaten, is het elke avond raak. Ik mag nu weer eens dansen en chansen met de meiden. Dat ik dit mag beleven, naar al die vette tijden. Trek eens aan de bel en ik laat het dan eens lopen. Elke avond ben ik bijna weer bepiepen. Sinds jij me verlaten, heb ik reden om te jagen. Het oosten en het westen, het noorden en het zuiden. Tot de motorhei, hij loopt het iedereen te zingen. Het gaan ijsten tot de motorhei, hij loopt het iedereen te springen. Het is pas zo'n avond hier, en met lol en veel plezier. Ja, wat mens, hier is het los. Het van ijsten tot de motor. Op een sterfbed ligt een moeder met een zoon hier aan haar zij. Vraagt hem te beloven, ah jongen, zeg tot mij, doe precies zoals je vader. En zeg zijn woorden na, die zong ook op zijn sterfbed, jij kan mij tralala. Jij kan met tralalalala, jij kan met tralalalala, jij kan met tralalalala, en nog veel meer, hotsie knotsie, van je tralalalala, jij kan met tralalalala, jij kan met tralalalala. Jij kunt met tralalala. Ja. Als de Hollanders vaste lavasliedjes gaan zingen, hoor. Ja, het is maar goed dat ze ons niet helemaal kunnen verstaan. Jongen, die taal, hè, die verandert. De Hollanders hebben een nieuw woord gevonden, hè. Ontvrienden. Jazeker. En nog meer is veranderd in de taal. Kuisheidsgordel, dat is nu centraalvergrendeling. En telefoonseks, dat is afstandsbediening. Ik heb verrucht nog het besteld. Ik heb dit liedje besteld, want ik weet dat waar ik nog van hield. Houd doe mij afleden, jong, es niet dat soms niet beveel. Ik heb dat netje, es is nu geputscht. Het is beter dat du haar vergist. Kijk dat ze er andere kies, en alle in godsnaam met rust. U in gras en ik dacht lieve goed, maak die de check op en richt je op de laatste.
jij lacht, dat ben ik. Ik ging naar de DJ, bestelde een lis. Mijn helemaal wel voelde ik huur nog wie is dit. Ga weg, niet. Die is van mij. En samen ben ik nog eens zingen. Ik heb de DJ besteld, want ik weet dat Marino van hield. Hou nu maar aan, lieve jong, en stik dat soms niet te veel. Ik heb dat meisje als eerste geputst. Het is beter dat du me vergis. Kijk als ze de andere kies. En de andere kost dan met rust. En hoe gaat ze de weg? La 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 la. Ik heb dat meisje als eerste geputst. Het is beter dat du me vergis. Kijk als ze de andere kies. En de andere kost dan met rust. En ik eindig hier nog een droom. La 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 la. Ik heb dat meisje als eerste geknutst. Het is beter dat du me vergis. Kijk als ze de andere kies. En later in godsnaam met rust. Ja, was ze dit allemaal bestellen, kens? Maar wie gisteravond heen schik, hield me in de plis aan en dan wou ik gaan niet besteld. En met wie stil stond Kump in de slingeren aan. Wacht even, zet er, die het gedronken, dat moet ik hebben. Kumper terug zit er, ik snap er niks van, zit er, ik heb hem laten blazen, geen druppel, en moest een skieken wie er wegriet. Ik zeg, meneer de Plis, dat wordt een Engelander. Je hebt de bieren hier laten blazen. Ja, ik hou hem niet besteld. Maar, wem heeft de volgende besteld? Ik ben zelf veel met dat autorie bezig. Ik moet zeggen dat ik nu langzaamaan gewoon nog veel meer erop hoed en met de vrouw samen. Ik zeg nog net met z'n waard. We gaan eens een dag naar Maastricht. Daar heeft het L1 een nu geboren. We hebben zelf allemaal een min betaald. Zeg, dan gaan we eens bezichtigen in Maastricht. Ja, weer naar Maastricht. Ik door Maastricht en 3. Een uur door Maastricht en 3 het geboen niet te vinden, hè? Zegt de vrouw, vraag toch even wat het is? Ik zeg, nee, vraag niet. Ja, zegt de vrouw, dat is nu echt manslui. Je riet nog liever een uur verkeerd dan dat je vraagt. Zeg, nee, geen vrouwlu. Zeg, je vraag eerst en riet dan verkeerd. Ja, maar je moet kijken dat ze nu zoveel autorie, dat is toch niet zo heel goed wordt gezegd. Je moet meer bewegen weer. Heb ik me gedacht, weet je wat, kan ik toch ook zo'n fiets kopen, zo'n renfiets. Gans Limburg fiets ik zondagsmorgens om voorop. Ik denk dus dan met, ik me een chique renfiets gekocht. Fijn kleden, helm, box, alles erop en eraan. En iedere zondagmorgen 7 uur op, aandoen, houvast, poort op, weg tot na de middag. Hè. Heerlijk, hè. Maar ja, vorige week zondag, ik stond op 7 uur, doe me gans aan, pak de fiets, doe de garage sport op, rijden. Ja, ik denk, liever, wacht ik het hier. 7:15, rijden. Ik denk, wacht nog maar eens een keertje. Rijden. Op een gegeven moment 8 uur, een kwart de bak rijden. Ik denk, Bars maar, doe dat dus niet meer mee. Ik de fiets terug in de garage gezet, de poort toe, helm af, zo, nu weer alles goed. Ik naar boven, kroep achter de vrouw. Ik zeg, boah, zeg ik, wat een rot weer. Ja, zegt de vrouw, en de gek van mij is fietsen. Ja, moet eerlijk zeggen, ik vind het schoon dat ik hier eens lachen. Hè, want, nee, eerlijk, want ik heb een tante, die kan ik de beste mop vertellen. Die lacht niet, die is hartstikke doof. En daarbij zeggen ze wel eens dat lachen gezond is, maar
Lachen maakt dik. Serieus, ja, ik moet het eerlijk zeggen, want ik zie die nog van die dames zitten. Lachen maakt dik. Ja, eerlijk, want ik heb nog een jonger zuster. Die heeft afgelopen zomervakantie nog een Italiaan gelachen. Och ja, lachen is gezond. En dat zeker bij ons BBBZ, de boetegewone boete- en binnenzitting van vastelavondvereniging L11. Hoe Geer nog op kunnen kijken. We gaan straks de vastelavond in. Ga ook met. Fijn dat je erbij wordt. En geniet die 3 dagen. Zodat je op een laatste rein kunt zeggen... Hai, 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 hai. Tot ziens, als God blijft. Op een hassie en daarachter in het ven. Zoet de dochter van Doltines in de kiepen en de kappen. Hey! Kuurt de Capalero had een Geraspo. Kruchtergen is als je pap, dat kunt toch echt niet doen. Ja! Ai, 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 ai. Homie, didoke mi sibuke chiquita. Mi prima bella donna señorita. Ik speel voor de alleen niet serenada. Op blote vuit in de pyjama. En ik heb de alleen. Ja! Dat wordt super! Skuur. Kom maar hier op, want ik luid met vader stuur. Voor een kop! Ai, ai, ai. Dit is Bertha, ik weet al voor je woord. Kom een beetje doen door weer, dan kus ik tot hem. Ja! En die handjes te lukken. Ai, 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 ai. Hey, oh, didoke mi sibuke chiquita. Mi prima bella donna señorita. Ik speel voor dich alleen niet serenada. Op blote vuur in de pyjama. Oh, didoke mi sibuke chiquita. Mi prima bella donna señorita. Ik speel voor dich alleen niet serenada. Op blote